onze 173 koeien hebben vorig jaar in het jaar 2012, 2013 11.050 liter melk geleverd. Ik denk ook mede dat het komt omdat we nou overgeschakeld zijn in april 2012 op melkrobots. Dat ze nu per dag ruim 3 keer gemolken worden. In 2000 zijn we hier gekomen. En we zijn oorspronkelijk uit Zuid-Holland. We waren op zoek naar een bedrijf en eigenlijk kwamen we hier over de afsluitdijk en dit stond ons al aan, dit gebied. Ik kom met werk bij Roderijs, bij Rotterdamweg. Ja. Ja, een hele omschakeling, ja, maar het went gauw. Ja. Ja, we hebben het goed naar ons zin hier. Hoe kan het nou dat je hem de Friese boeren aantroeven? Ja, nee, dat zou ik niet weten. We doen het al jaren zo eigenlijk. Wat dat er gaat, is het nu dat we er zo goed uitspringen, maar uiteindelijk van de rit is het beleid wat we zo voeren, is al jaren zo. Maar hoe weet een kono dat hij nou die robot daarin maakt? Nou, omdat een koe een gewoontedier is, na verloop van tijd, als je dan met het overstapt op dit systeem, dan krijgen ze het eigenlijk vrij makkelijk in de gaten. Nou ja, ze kunnen daar brok krijgen, dus dat trekt ook. En nou ja, dat is eigenlijk het punt dat ze zeggen van, nou ja, dat trekt naar de robot toe. En had dat moment voor je misschien ook wel even spannend geweest? Op een gegeven moment, en dan keep je dus een robot. Misschien willen de kei wel helemaal net naar die robot. Nee, de eerste weken was het behoorlijk spannend, ja. Ja. Dus toen waren er best wel momenten dat je dacht van, joh, waar zijn we begonnen? Ze zijn natuurlijk gewend, dan waren ze om de 12 uur gemolken te worden. Ja, en dan moeten ze natuurlijk eigenlijk helemaal uit de oude doen. Nu moeten ze weer een heel nieuw systeem wennen. Dus dat was in het begin nog wel eens een beetje lastig voor die beesten. Vooral de oudere koeien. De jongere koeien, dat gaat altijd het makkelijkste. Ja. Die wennen het snelste. Ja. En dan jaren je hem dat je hem de heegste melkproductie gewoon hebt. En hem de kijk naar hem bedankt. Nou, dat op zich niet, maar nee. We zijn wel als familie zijn er nog wel even een keer wezen uit eten. De kei die weer al verwend genoeg. Iedere dag. Iedere dag, ja. Goeie. Wat ben je on, man? Ein bisschen Niederlands. Deutsch. Deutsch. Was machen Sie? Ich mache, je mehr ich Bällchen werfe, desto mehr Bier kann ich heute Abend trinken. Sport. Sport? Das ist einfach Sport. En machen Sie das oft? Ein Uhr per Tag. Jeden Tag? Ja. Das ist mein Schiff da hinten. Das ist Deutsch. Okay. Und man hat wenig Bewegung auf dem Schiff. Deswegen gut, dass du ein bisschen Sport machst, weil auf dem Segelboot ist keine Bewegung. Mein Beruf ist Musik. Ich mache Musik. Beruf. Nee, jetzt der Kust. So, Sie sind berühmt in Deutschland? Nee. Ja, berühmt in einem Dorf, wo ich wohnte.
Und Sie haben auch eine Clock. Timer. Ja. Das ist genau ein Uhr per Tag ist. Genau 1 Uhr. Genau 1 Uhr. Deutsche Pünktlichkeit. Oh ja. Okay. Ja, Sie bringen mir Glück. Null. Fertig. Fini. Dankeschön. Bitte, bitte.